A centrale markt voor Paramaribo kies bigi bezoek tige voor de president na minister-president voor Antiqua en Barbuda. Dat is na Gasten Brown. Alla bigi man say ko na kondre presse chade man ko na woyo wan en na woyo wan ikanshi a weerspiegeling voor Sranang. Abede wa mooi momenti u kisif taki na presse himself en ook na een grote gast. Nou, we gaan nu kijken naar andere mogelijkheden waar zaken gedaan kan worden tussen Antiqua en Suriname. Dus we gaan ook kijken naar zand, we gaan kijken naar steenslag. We gaan kijken naar mogelijkheden om te planten samen met hun. Ik denk wel dat het een goede veldtrip wordt. I have to tell you, your president is very popular, and your market is extremely impressive. I was quite surprised with the size of some of the produce. I mean, they're so huge, so healthy, that I'm thinking we need to have some of your produce in Antigua. They're very, very impressive. I'm very impressed with the products here on display. After Irma and Maria hit Antigua and Barbuda, how the island is making it now? Well, Antigua was relatively unscathed, but our sister island Barbuda got decimated. So production, everything came to a halt. And you know, from time to time when you have those problems, you have to find alternative markets. And that is why we're so keen to establish closer links with Suriname and to import your products to Antigua, which I'm quite sure are even more competitive than the prices in other markets in which we import. President, e anda na alas bijna kondre. Wat bovenvoors bij stigmatiseren kondre, bagatelliseren kondre. En president steeds is zo'n artikel. Maar president ja ook toe, omdat hij taki zijn buitenlandse gasten. Lek familie op taki altijd met kon into dat gangen. Awoyo, dat we spiegelen voor een bevolking. Je hebt alle rassen in, je hebt mixed rassen in, je hebt verschillende talen, je hebt ook culinair, je hebt ook groentesoorten, fruitsoorten, alle dat die hebben. Dus daarom denk ik dat president ik kies voor Konja. Maar bovenal, dan word je netjes ook toe. Je begrijpt? En dan word je gewoon aantrekkelijk. En daarom denk ik dat de president voor kiest om steeds weer hier onder de markt te komen. Maar ook om die gasten van uit het Caribisch gebied te interesseren in onze groentesoorten. Dat heeft de karakter van goede man kunnen business ook. Je begrijpt? Ja. En als je denkt dat de president belooft dat we met qua agrarisch steun van het Caribisch gebied, dan begrijpt ze dat gedachte gaan van president. Hebben we die potentie? We hebben dat zeker wel. Maar, er is een maar, dan moet LVV zijn rol gaan nemen. LVV moet plantjes klonen voor mensen, of anders LCC moet zorgen voor plantmateriaal. Saramaka bijvoorbeeld, een van onze grootste groenteproducenten. Ja, er komt 70% groente uit Saramaka. En dat bedoel ik van hoeven niet het wiel opnieuw uit te vinden. Maar dat is zo leuk en het komt uit gezinslandbouw. Dus je geen miljonairs 60.000 of 6.000 hectare te geven dat die met dure machines komt, dat dure olie gebruikt, dat het dollars gekocht wordt, het grote constructieloos, dat ook dollar kost, olie dat in die machine kost ook dollar. Het komt uit gezinslandbouw en dat moeten we uitbuiten. Dat kost bijna niks, toch? En dat komt hier allemaal. Dus LVV moet zijn rol gaan nemen om mensen weer te leren planten. Agriculture, aquaculture, ik bedoel hydroponic, aquaponic, ondergaande planten en inkassen, zodat we een betere kwaliteit krijgen. Dan zijn we ready voor het kruisen. We hebben alles. We hebben de infrastructuur, onze waterhuishouding is goed. We hebben alles om dat allemaal te doen. We moeten alleen maar zorgen voor export. Het bezoek van minister-president Gasten Brown werd voortgezet vandaag in het district Wanica, waar hij de Farmer Field School heeft bezocht. Daar hebben wij gesproken met een aantal mensen, waaronder de minister van LVV en de minister van Handel en Industrie. De prime minister is enorm sympathiek en hij is daarom ook gekomen om dit soort zaken met elkaar te bespreken. Er zijn op vele diverse gebieden dat wij diverse agrarische en andere producten kunnen afzetten en van hun ook kunnen importeren, lijm bijvoorbeeld. En ik ben hoopvol dat we de barrières, de handelsbarrières,
U weet wat gebeurd is met de Doxa Club. Ook met water en al die dingen. En dat zijn we aan het bespreken. En de prime minister van Antiqua heeft zich gecommitteerd dat hij als voorbeeld wil dienen voor de rest van CARICOM. Hoe we die onderlinge handel en samenwerking promoten. Dat is het. En die besprekingen voeren we vanaf gisteren. Ja, ik heb ook gesproken met de marktmeester en hij heeft aangegeven dat willen wij echt die productie op gaan brengen, moet LVV meer betekenen voor de sector. Ja. Wat moet LVV nog meer doen? Ontzettend veel. Ontzettend veel. En ik ben al begonnen. Ja, een jaar is kort, maar wat kan je doen? We proberen toch op basis te leggen. We moeten dichter bij de boeren zijn in zijn algemeenheid, kan ik dat zeggen. En dat betekent meer trainingen, in de ruimste zin van het woord, ze meer ondersteunen. We moeten meer particuliere bedrijfsleven betrekken, dat ze ook met landbouwprojecten bezig zijn. En Wageningen is een voorbeeld. Nou, wie georganiseerd vrouwen binnenland is ook een voorbeeld. Zo kunnen we verschillende voorbeelden noemen. Dus de overheid is nu afgestapt van dingen zelf doen. Maar we moeten mensen motiveren, stimuleren dat ze oppakken. En dat is die richting, daar gaan we op. Uiteraard, als je wil exporteren, voor je eigen bevolking primair, maar ook als je wil exporteren, moet je de kwaliteitsnormen in acht nemen. En daarvoor moet er ook verder geschoold worden. Dus we hebben diverse scholingsprogramma's. U zult gauw een advertentie van me zien, dat we mensen met een agrarische opleiding, afgemaakt hoor, met diploma's met agrarische opleiding, we gaan aantrekken. In scholen en op het veld, niet in kantoren, maar ze moeten per dag aangeven hoeveel boeren ze ondersteund hebben, gemotiveerd hebben. Ja toch? Ja. Dat soort zaken, dat niet meer nog. Dus heel kort op wat moet LVV doen, daarom zeg ik heel veel. En zoals je aangeeft, dat is een situatie op de wereldmarkt. Venezuela heeft een probleem, Amerika, China zitten in een handelsoorlog. Voor ons is het zaak om nu de kansen te grijpen die er zijn. Maar het gaat niet zo makkelijk. Het gaat om de connectiviteit. Indien wij zeggen we willen bijvoorbeeld exporteren naar de Antillen, de maritieme verbindingen moeten er zijn. De vliegverbindingen zijn er, maar de maritieme challenges, laten we dat zo zeggen, die moeten er zijn. Die zijn er ook. En dat probleem is, als jij nou spullen stuurt naar Curaçao bij wijze van spreken, de boot komt leeg terug, want Curaçao exporteert niet. Ze zijn een dienstverlenend eiland. Dat maakt dat die producten eigenlijk duurder worden, want de transport is duur. Indien je iets terugkrijgt, dan dekt het de kosten voor transport. Meerdere landen zijn naar Suriname gekomen van het Caribisch gebied. Dat is eigenlijk een vervolg van de Heads of States meeting die we hebben gehad in Jamaica. De president heeft daar aangegeven dat wij veel land ter beschikking hebben. De eilanden hebben niet de luxe van grote lappen land. Dat is duur, een vierkante meter. Zij praten over vierkante voet die zij verkopen en dat is vele malen duurder als bij ons. Dus voor hun is land kostbaar. Wat wij toen hebben voorgesteld, wat de president toen heeft voorgesteld is oké, komen jullie dan investeren in Suriname? Wij stellen land ter beschikking, jullie komen jullie dingen verbouwen voor jullie voedselzekerheid. Jullie zorgen ervoor dat wat jullie nodig hebben, dat jullie hier in Suriname kunnen doen. Met die verstande dat Surinamers dan werkgelegenheid krijgen. Zij komen met investeringen, zij komen met expertise. Wij komen in met land, wij komen in met arbeiders. En het moet een win-win situatie worden. Indien zij dingen hier gaan verbouwen, dan komt ook de maritieme route op gang, omdat zij daar ook belang bij hebben, begrijp je? Dus nu is Antigua volgens mij de 4e staatshoofd in binnenkorte tijd die Suriname heeft aangedaan. Allemaal in navolging van de meeting die we hebben gehad in Jamaica. Dus we zijn zeer hoopvol. Antigua heeft voor ons een toegevoegde waarde omdat zij heel veel limestone hebben. Limestone, kalksteen. Wij gebruiken dat ook voor landbouw. Onze soil, onze grond is een beetje zuur. Ze gebruiken de limestone om dat een beetje tegen te gaan. Verder hebben we ook limestone nodig voor bijvoorbeeld cementindustrie. Willen wij dat opzetten, dan zouden wij dat ook kunnen gebruiken. Dus er zijn zoveel dingen die we kunnen doen. Antigua heeft een populatie van 70.000 mensen, maar ze hebben een import balance met de USA van $450 miljoen jaarlijks. Dus ze importeren heel veel.
in feite kunnen zij alles afnemen wat Suriname kan leveren. Dus vandaar dat wij zeggen van hey, dit is een hele goede zakenpartner, mogelijke zakenpartner. En de gesprekken zijn nu vrij vergaand. Ik denk dat we heel gauw al de vruchten van kunnen plukken. Well, we're very impressed, and that was the first idea. We have heard so much about Suriname and the innovation with agriculture, and the Prime Minister wants to take agriculture in Antigua at another level, and he sees Suriname and the progress that they're making here in agriculture as a very important partner in our mission to develop agriculture in Antigua and Barbuda. And so far, this mission has met its expectations, past its expectations as a matter of fact. And we see that there's going to be a very important symbiotic relationship developed with the government and people of Suriname in order for us to boost agriculture production, boost trade between both countries. And we're hoping that what we're doing here in Suriname, between Suriname and Antigua and Barbuda in our partnership, will act as a catalyst for other bilateral and multilateral cooperation in the CARICOM area, and that is our goal. What are the challenges? Some of the challenges that we have in our country is the skilled labor force that is required to put agriculture to the level where we can be self-sufficient. Other challenges that we have is our drought situation. So we're looking at Suriname to be one of our breadbaskets, Antigua and Barbuda. As you know, tourism is our main industry. And at any point in time in Antigua and Barbuda during the winter months, we have over 1 million tourists in our country every day. And we want to ensure that we can feed these people. And the idea is, rather than importing food from the United States, wasting foreign exchange, we prefer to share with our CARICOM colleagues, especially Suriname, that have the capacity to produce agricultural products. So the key thing is to ensure that we have proper transportation from Suriname to Antigua, and the President and our Prime Minister is working on that. So I can say that we'll have a very good relationship with Suriname. Kotak isiwan santap strati en ifentaki a prespari senen kong na IT negi bang 320 potenti 891 30 40. Sorry me.